Zwembad De Wettersteens in Burgum is rond de eind van de zomer dicht. Al zo'n eind maaien wordt er het werken aan grut onderhoud, want dat wie het nodig. Er waren een aantal tegels die lieten al los en het bleek eromheen eigenlijk steeds minder te worden. Dus ja, dat onderhoud weer nodig en hij zag hier. En nou weer de ruimte ervoor om dat te realiseren. En daar ben je nou druk mee bezig. En dat is een hele put. Het is wel aardiger dan geweest, maar we krijgen er allemaal versterking bij. Dus dan bij mijn ploegje en dan leidt er samen wat in. Maar dit is de ouderwets, ik zat die vroeger ik altijd. Het oerdekte zwembad had bewust voor de zomerperiode gekozen om de grote opknapbeurt uit te vieren. De tiert is wat rustiger, de beziekers erin eigenlijk altijd een beetje weerom. En we hadden nog een prachtig boetenbad in Gietsjerk, waar de meesten nou ook te plakken in. We hebben nog zwemlessen kinderen, dus het meeste kind terug, het personeel kind daarin. Dus dat is voor u denk ik de meest ideale periode om dit te realiseren. Wat verwacht is van het nieuwe zwembad? Nou, in ieder geval eigenlijk hetzelfde, maar dan iets mooier, iets netter en dat we er weer mooi wat hier aan het zien kennen. En, als alles op schema bloot, kunnen de eerste baantjes in Burgum op 24 augustus wel lutsen worden.